Stadsbijendier Auke de Boer speelt 3 april tussen 11 en 12 troostmuziek op het Karelier in het Dokkumer Stadhuis. We zullen bij hem zien. Een heel soort passieconcerten, eigenlijk alle passieconcerten, die gaan net terug. Dus mensen kennen net naar passiemuziek luisteren. Dus ik denk, hokkerinstrument ken het dan nog wel op. En dat is het carillon. Het carillon is het stadsinstrument bij uitstek om muziek op jaren te letten. En met name echt muziek wat de stad graag jaren wil. Nou, passiemuziek, maar ik daarnaast orenmuziek. Ik had het maar troostmuziek neemt. Er is een groot verschil aan nummers voorbij kwamen. Dat is klassieke muziek, muziek van Bach, maar ook popmuziek en evergreens. Dus ik heb dingen gekregen al als You'll Never Walk Alone, We'll Meet Again. Maar ik geef je een roosje met een roosje en het Ave Maria van Beyoncé. En mag ik bij jou zijn van Claudia de Bruin. Dus het is een groot verschil en net of je het een Tears in Heaven van Eric Clapton. Het is al deels standaard repertoire wat ik ooit wil spelen. Ik ga wel vaker verzoekprogramma's spelen en dan komen toch zulke nummers vaak voorbij. En hoe lastig is het om te spelen op een klokkenspel? Muziek moet wel een melodij hebben als je het op een klokkenspel speelt. Want omdat klokken zulke rieke boppentoon hebben, dan net goed de melodie eruit. Dus ik moet net de volle ritmische muziek hebben, maar wel muziek met een mooie melodij en dan ken je alle continu. Dat is geen probleem. En wat maakt het spelen op een klokkenspel zo speciaal volgens jou? Wij hebben hier in Dokkum een heel bijzonder klokkenspel. Als ik gastbijendiers hebben uit het Boeteland, die zeggen, nou, dit is een van de mooiste instrumenten, plakken om te spelen die er in Nederland is. Nou ja, daar ben ik dan als stadsbijendier van Dokkum tegen trots op als iemand dat Jimmy zei. Het is, Dokkum had al zo'n sectie 15 een instrument en dat maakt het toch heel bijzonder dat er in die tijd, en door wie Dokkum een van de 40 steden in de Nederlanden, en dat moet je denken van Nederland en België, die een klokkenspel hier. Dus het houdt wel aan hoe bijzonder het wie dat Dokkum een klokkenspel had en Joerte daar ik.